Welcome, Tweeling. Um, this is de laatste week van mei. Week begin 25 tot en met 21. Nou, laten zien wat gebeurt in deze week. Dus ik zie iets met een service waar iemand op de workfloor, als je bent een verpleegster of zo, ik zie dat je zit te bidden en te hopen dat je wordt niet ziek. Ik zie onverwacht informatie komen op over je werk. En sommige van jullie komen achter, een corporation gaat je ingelichten dat was een diefstal dat was gepleegd waar geld was van je rekening of niet op je rekening gegaan. Oude vrouw, ik zie dat um, um, je wil een jonge meisje even naar beneden bracht vanwege door deze meisje, whatever deze meisje heeft gedaan. Ik zie dat je hoopt dat deze meisje valt, maar whatever the issue is, wees voorzichtig vanwege dat wat je had gehoopt voor iemand anders wil gebeuren bij jou. Ik zie vrouwelijk succes met een issue met de corporation, een beoordeling. Informatie komt uit over een corporation dat heeft some deceptiveness gedaan. Sommige van jullie zijn in de gedachte. Sommige van jullie vrouw dat is getrouwd met kinderen. Kom achter om te horen over some issue dat je man is terug bijgekomen. En als je bent getrouwd, het heeft een effect op jou. Als je bent samen wonen ook. Maar als je bent, ja, als je bent gescheiden, niet. Oké? Dus ik zie de energie van de servant. Dit kan de verpleegster en de oude mensen. Als je zorgt voor oude mensen. Ik zie als je zorgt voor oude mensen, is zoals dat deze vrouw gaat je alles geven. Dus zeg maar dat je werkt in de verzorging voor andere oude mensen. Ik zie dat deze vrouw gaat je alles geven. Of als jij bent de vrouw, je gaat de jonge persoon die zorgt voor jou alles gaan geven. Ik zie hier de 9 van Pentacles. En ik zie hier je winsten en je droom komt uit. 2 keer 9. Dat is de eind van een cycle. Ik kom op. En ik zie dat sommige van jullie realiseer dat je eind komt op. En je geven de persoon dat je heb je verzorgd voor jou alles. Oké? Dus, oh, dat is zo leuk. Dat is goed. De week is een week van snelheid, snelheid, snelheid. Alles gaat snel. Ik zie dat sommige van jullie komen achter de leugens en de deceptiveness van een vriendin of een coworker. De leugens en deceptiveness van deze mensen. De waarheid is boven water gekomen. En ik zie dat je draait je rug om deze coworker of deze werknemer of deze collega. Je draait je rug om deze persoon. En ik zie dat je gaat vooruit gaan. Voor sommige van jullie is een coworker, voor sommige van jullie is een vriend of een vriendin. En je komt achter de waarheid wat ze hebben gedaan. Dus de leugens en deceptiveness come uit. Het is emotioneel voor jou. En je besluit je rug hier om te draaien. En je draait je rug en je gaat vooruit gaan in het leven. Je bent zo, het says, Jezus. Je sport niet. Ik wil dit niet aan, oké? Ik zie dat sommige van jullie had gehoopt en gebeden dat de waarheid komt uit over een deceptieve zakenman. En deze deceptieve zakenman is een vuurenergie. De samenwerken met de collega en deze deceptieve zakenman. Je hebt gebeden dat het komt uit. Het is nou uit. En ik zie dat de rechter hebben ze allebei gepakt over wat ze hebben gedaan. Dus de rechter hebben ze allebei gepakt over wat ze heeft gedaan. Dus dit is je baas en je collega. En ik zie een onderzoek. Ik zie dat sommige van jullie het gehoopt dat mensen komen achter wat de twee uit zitten doen. En de waarheid is nou boven water zo gefaciliteerd. Ik ken ook dat dit is een issue met je man. Je man was met een jonge dame. En je voelt het en je weet het. En je hebt gebeden dat het komt uit. En het komt uit. Dus gelukkig voor jou. Jij kan
van deze persoon af. Je was een beetje melancholy. Sommige van jullie was melancholy over een issue en een situatie. Geheim kwam uit over some geld. Of over een steerpersoon. Wat een steerpersoon heeft gedaan. Maar ik zie je woord succesvol hierover. Zeer succesvol over wat de mens had gedaan. En als het was een issue met je financial stability of met je zaken. Dat de mens heeft tegen jou gewerkt en gebruik je informatie om financial stability voor ze in zijn leven. En ik zie de waarheid is boven water gekomen. En een heel grote beoordeling. Omdat de mens hebben some deceptiveness met je zaak gedaan. Of je informatie. Of gestolen informatie. En gebruik voor zichzelf. En ik zie de waarheid is boven water gekomen. En het heeft mee te maken met een deceptieve zakenman. Dat heb je informatie gebruikt. Ik zie dat sommige van jullie man maakt ze zorgen. Omdat ik zie dat de overheid of mensen in de macht is zo bovenop jullie. Voor some false deceptiveness that was gebeurd. En het heeft mee te maken met fraud van een corporation institution van heel veel geld. Oké, heel veel geld. Dus ik ken gebeurt bij jullie en het wordt uitgezocht nou. En ik zie dat mensen is pissed off. Maar het moet worden uitgezocht. En ik zie dat de mensen moet iedere cent wat is gestolen terug naar jou gegeven. Dan zien we een onverwacht verras. Waar een viskreef of scorpion brengt je goed nieuws over een deceptieve man dat hij en zijn vrouw wordt gepakt over als diefstal. Dus ja, dus een deceptieve man. Je krijgt een bericht om te horen. Dat is zo positief bericht. Wat je gaat krijgen om te horen over een deceptieve zakenman. Dat heeft fraud gepleegd samen met zijn vrouw. En informatie genomen om zijn vrouw. En ik zie dat je krijgt een bericht hierover. Te vertellen de leugens en deceptiveness van deze man, deze zakenman en zijn vrouw. Ja, hopelijk dat is niet jouw man. Vanwege dat informatie komt uit. Dat informatie van de viskreef of scorpion. Ik ga het even vertellen over deze deceptive zakenman en zijn vrouw. Dat heb je informatie gebruikt. En ik zie, het heeft mee te maken met een waterman jong dame. En de man, een waterman jong dame en de ram. This is een boodschapperpersoon. En de leugens en deceptiveness en informatie. Dat is hier uitgekomen. Dus zeer deceptiveness. Misschien jullie zijn de vrouw. Dat dit effect. Dat je komt achter dat je man heeft. Some onder de vrouw met een jong kind. Dus dit is zeer een effect dat jullie dames afkrijgen. Waar je komt achter dat je man iemand anders in het buitenland of zo met een kind. Het is geen goede bericht. Maar soms de universe ziet dat als iemand iets deceptief tegen jou doet, de waarheid altijd komt boven water. En het is gewoon tijd om dat persoon uit je leven om te gaan. Alles is oké. Dus maakt niet uit wat is de bericht dat je krijgt in deze week. Alles is oké. Het gaat goed komen. Vanwege dat het is tijd voor whatever de informatie dat komt boven water voor jou. Het is gewoon tijd dat jij hier achter komt. Ik ga het even zeggen, dames en heren. Ik wens jullie een zeer positief eind van de maand. Namaste.